Patrick, mag ik jou uitnodigen? Ik nodig Patrick Peeters uit. Mag hij een klein applaus? Patrick is Belg, werkt voor de Vlaamse overheid. Werkt bij het Waterbouwkundig Laboratorium in Antwerpen. En dan moet ik er netjes bij zeggen, en dat heeft ongetwijfeld met de Belgische financieringsstromen, resorterend onder het departement van mobiliteit en openbare werken. Klopt. Ja, dat heb ik goed uitgesproken. Perfect. Ja. Patrick werkt aan heel veel kennisprojecten. Polder Soucis, werkt bij het expertise-netwerk Vatenveiligheid, is eigenlijk kenner in ons aller belang. En gaat ons meenemen in de proeven in de Hetwiegepolder, als ik het plat sla. Ja, klopt. Ik ga het proberen. Dankjewel dat ik hier mag zijn. Ik ga niet te veel Nederlands proberen te spreken, want ik heb soms de neiging om mij zo wat... Dus ik ga dat niet proberen te doen. Ik ben zeer blij om hier al gefotoshopt te worden als boer straks. Lijkt me wel plezant. En ik moet ook misschien zeggen, wij hebben hier een microotje gekregen, je hebt dat bij Sander gezien. Als Sander zo doet, dan trekt er iets aan ons en dan worden wij terug naar deze plek getrokken. Om mooi op beeld te verschijnen. Dus als ik heel snel terugkom, dan is dat dus dat touwtje dat trekt. Ja, zeer fijn dat ik hier nog eens mag zijn. Mijn beginslide is eigenlijk ook hetgeen dat je moet onthouden straks. Ik was hier een paar jaar geleden en dan, ik weet wel niet meer wat die mevrouw toen vertelde. Dus dat is het slechte van die boodschap. Maar die begon met, als je iets moet onthouden, is het mijn laatste slide. En die begon dan met haar laatste slide. Ik heb niet onthouden wat erop stond, maar wel dat je kan beginnen met je laatste slide. Ik zeg Nederland-Vlaanderen 5-5. Dus ja, dan weet je straks dat er ooit wel 5-5 gaat verschijnen. Ik ben Patrick Peeters. Ludolf, kennen jullie misschien? Ludolf, zet u eens recht. Dan, dat is Ludolf. Dus het eindresultaat weet je al. Daar heb ik nog 29 minuten voor. En terwijl dat jullie naar deze mooie luchtfoto kijken, zal ik ook even denken wat er door mijn hoofd ging bij het voorbereiden. Ik was aan het denken, ja, ik ga hier straks spreken voor eigen kerk. Jullie zijn allemaal ervan overtuigd dat waterkering en waterveiligheid belangrijk is. Als ik straks zeg, we moeten onderhouden of we moeten inspecteren, dan gaan jullie mij niet tegenspreken. Dus ik dacht, ik ga hier toch proberen in de loop van mijn verhaal een aantal stellingen of vragen te stellen om niet zozeer spanningen te creëren, maar eens te horen of te voelen of dat we wel allemaal zo hetzelfde denken. En om er eventjes in te komen, bijvoorbeeld... een digital twin van de waterkering. En dan is mijn vraag, komt er direct aan, en dan mogen jullie ja of nee. Degene die ja zeggen, steekt direct hun hand op. Is eigenlijk hetzelfde als een computermodel van de waterkering. Wie vindt dat? Ja. Hey, je kan zeggen, ik denk het, ik weet het. Maar als je denkt van wel, dan is dit ja. Wie vindt het hetzelfde? Ik zie toch eigenlijk veel mensen die wat twijfelen. En ik zie eigenlijk een minderheid die zegt, het is hetzelfde. Hè? Dus... ik ga niet de discussie starten van een digital twin. Jullie konden nog niet zien wat het antwoord is. Dat is niet het antwoord. Het is gewoon om jullie een beetje te teasen. Dus ik ga gewoon verder. Dan komen straks nog van die ja-nee-vragen. Ik ben hier om eigenlijk Living Lab, Hedwige Potsverpolder, een beetje toe te lichten. En wat wij hopen straks voor jullie mee te brengen van dit Europees project. De driver van dit project is eigenlijk ontpoldering, Hedwige Potsverpolder. En dat is in Vlaanderen, noemen we dat eigenlijk een project binnen het Sigma-plan, dat natuurlijkheid en veiligheid langs de Schelde ambieert. In Nederland is dat een onderdeel van het natuurpakket Westerschelde en de Vlaams-Nederlandse Scheldecommissie is daar niet de opdrachtgever van, maar die, als internationale twee-landen-organisatie probeert die projecten wel te faciliteren, te helpen en te sturen. Nu, dat project kwam eraan, dat weten we al een aantal jaren. En een paar jaar geleden kwamen we het Waterbouwkundig Laboratorium en STOA elkaar tegen. Die hebben de handen in elkaar geslagen en die zeiden van in plaats van dat we daar straks de aannemer zijn gang laten gaan, kunnen we daar niet meer uithalen. En dan is eigenlijk het idee Living Lab, Hedwige Potsverpolder, gestart. 1-1, denk ik. Hè, Vlaanderen zag Nederland, we hebben de handen in elkaar geslagen. Het is voorlopig 1-1. Nu, in het begin, we hebben twee keer, ik denk in 2018 en 2019, hier een inspiratiedag gehouden, ideeën opgehaald. We kunnen dat doen, we kunnen dit doen. Toen is ook het idee het Vlaams-Nederlands wedstrijdje, vandaar die 1-1 misschien ook. We gaan eens kijken hoe sterk is jullie dijk, hoe sterk is onze. Toen heb ik deze twee foto's getoond en dat was de rechtse is, of de linkse is de heer Hertog Prosper. Oh, sorry.
Ah, ik zit eigenlijk... Ja, ik heb hier twee beelden. En nogthans, Sander heeft dat uitgelegd. Dit staat op beeld en dit niet, maar het is goed. Let dat jullie opletten. Links is de hertog Prosper Polder, rechts is de hertogin Hedwige. Ik vertelde toen dat Hedwige wat de Britney Spears van de 19e eeuw was. Die was nogal zot. In elk geval, de hertogen nieuwe stijl, jullie bekend. Dat zijn wij. En wij hebben dan denk ik ons nieuwe domein dat we hebben gekregen proberen te beheren, hè, als echte veldheren. Twee burenlanden, twee pijlers. Ik denk direct als dijkproeven, sterkte zat in scope. Noodmaatregelen zaten in scope. Het idee van hoe kunnen we misschien onze waterkeringen langer laten dienen, meer van onze reststerkte begrijpen en ook opsoeperen misschien. En als het dan misgaat, hebben we wel een arsenaal aan tools op het schap liggen. Twee zeeprogramma's. Ook vrij snel was er eigenlijk ook, zeker met de hulp van STOA of Nederland, zeggen, we gaan dat hier niet allemaal zelf betalen. Hè. Europa kan hier minstens een deel van betalen. En ja, de afgelopen twee winters hebben we, zoals hoe heet u nu weer, de zanger van rennen, springen, vallen, opstaan en weer doorgaan. Nee. Ja, Herman van Veensgewijs hebben we daar ons geamuseerd. Ik denk 2-1, echt wel. Ik zei het net al, het is dankzij jullie, in Nederland zal ik dan zeggen, dat we eigenlijk veel meer uit deze proeven hebben gehaald dan dat wij ooit als Vlamingen hadden gedaan. Want als Vlamingen gingen wij één proef doen. We gingen dat misschien nog wel in stilte doen. We gingen achteraf misschien wel een persberichtje hebben gestuurd. Het was een zinvolle proef. En ik kwam dan ook als enige eens in Breda kijken van, oh, zouden er nog mensen interesse in hebben? En daar zaten we direct dan met 20, 19 Nederlanders, één Vlaming. Dat het dus groter is geworden. Jullie verdiensten 2-1. Nu, alle goede dingen bestaan uit drie. Soms doen ze dan 1 plus 1 is 3. Dat was hier zeker het geval. Er is de pijler bijgekomen van moeten we ook de jeugd, de toekomst, de jongeren van, of de toekomstige werknemer niet erbij betrekken. Niet alleen Interreg hebben we binnengehaald. NWO heeft eigenlijk dankbaar gebruik gemaakt van de mogelijkheden. Ook het hoogwaterbeschermingsprogramma deed een duit in het zakje. We hebben geëxperimenteerd, geoefend en gedeeld. En er komt nog een derde winter aan. Die derde winter zal iets anders verlopen dan de vorige, want het gebied is niet meer zo toegankelijk. Maar we gaan ook dit najaar nog een oefening doen. We gaan ook in Frankrijk, in de baai van de Somme, bij de Somme, proberen een aantal inspectie-dijkbewakingsactiviteiten te doen en te delen, te oefenen. Dus ja, ik zeg, Polders to Seas is er. Er is ook nog het NWO Dutch Delta. De pipe-improve heeft plaatsgevonden en kalkbehandeling van een afdiklaag vond zijn weg bij ons. Ik ga het vandaag vooral over Polders to Seas hebben. Nu, jullie kunnen zien, EU, Polders to Seas, en dan 3 keer Nederland. Dat verdient een 3-1 voor jullie. Want jullie hebben hier toch weer al... Ik vind het ongelooflijk wat jullie hebben gedaan. Toch nog eventjes, om de goede sfeer misschien te breken. Een Living Lab is... gewoon eigenlijk wat experimenten in het veld. Wie vindt Living Lab ook een buzzword en is dat eigenlijk gewoon iets dat we al lang hebben gedaan, experimenteren in het veld. Wie vindt dit? Ja. Dat vindt iedereen. Oké. Ik probeer altijd te zeggen dat dat veel meer is, dat dat eigenlijk... Maar ja, goed. Ik ga het over Polders to Seas hebben. Dit zijn al onze partners. STOA heeft daar formeel de lead. En dan hebben we Engelse, Fransen, nog andere Belgen en Nederlanders erbij. En het is wel een allegaartje van beheerders, kennisinstellingen. Een zeer fijne club. En Lulof en ik gaan er wel proberen uit deze club nog wel verdere engagementen of toch in elk geval thema's definiëren waar dat we elkaar dan verder in de toekomst gaan vinden, dat we niet altijd terug opnieuw zo'n consortium moeten vormen. Het Interreg-project ambieert eigenlijk een betere kennis van onze dijken. En als het misgaat, ervaring in noodmaatregelen. En we willen die kennis ook op een... laten we zeggen, attractieve manier beschikbaar houden voor jullie, ook voor studenten. Dus we hebben verschillende doelpublieken. En in ons project hebben we 3 werkpakketten, zoals dat heet. En het eerste werkpakket wil echt wel de echte dijk die we daar dan ter plaatse hebben, beter begrijpen. En een aantal activiteiten hebben wij gedaan. We hebben heel veel surveyactiviteiten, technieken. Op zich zijn daar geen revolutionair nieuwe technieken. Die zijn hier allemaal waarschijnlijk al eens de revue gepasseerd of op de bedrijvenmarkt getoond. Maar wij hebben echt wel intensief op een aantal plaatsen verschillende naasteen gelegd. Die worden op dit moment door de partners, ook veel studenten, naast elkaar gelegd. En daar hopen wij vooral ook
straks, minder misschien naar jullie, ik heb daar straks nog een dia over, maar vooral ook voor studenten die als eerste een dijk bewandelen en zeggen hoe kan ik eigenlijk een dijk inspecteren, dat die op een hedendaagse manier toegang krijgen tot die technieken. En wij hebben dan afspraken binnen ons project om via een interactieve website een sondering naast een geofysische meting te leggen en dan hopen die jeugd of de nieuwe werknemers daar alvast een introductie toe te geven. We hebben de vegetatie gekarteerd, we hebben ook metingen gedaan. Jet Eva en de tuinslangproef. De tuinslangproef, daar kunnen jullie misschien niet zoveel bij voorstellen. Dat is een van die foto's, de linksonder eigenlijk. Dus dat is met zeer weinig middelen, zal ik zeggen, proberen de erosieweerstand van je afdiklaag in beeld te brengen. Jet Erosion Test en Eva is het Erosion Function Apparatus. Allemaal niet zo even toegankelijk misschien, maar er zijn wel bedrijven in de wereld die dat hebben. En die gaan we allemaal boven water halen in ons project. Of hebben we gedaan. We hebben ook proeven gedaan, destructieve proeven. De overloopgenerator, hier een beeldje van. En naast overloopproeven, waarbij continu een hoeveelheid water over de dijk gaat, hebben we ook golfoverslagproeven gedaan. Die machine kennen jullie waarschijnlijk wel. Die is hier in Nederland al meermaals ingezet. Waarbij we niet continu, maar af en toe een hoop water over de dijk laten gutsen. We hebben ook golfimpactproeven gedaan. Het zijn er wel veel minder van geweest, maar dat is dan laat je echt het water klappen op je golf. En die testen geven ons wel, hopelijk kunnen we er samen interessante zaken uithalen. We hebben minder referentieproeven gedaan. We hebben niet gewoon getest wat kan goed gras hebben. We hebben ons vooral gefocust op rariteiten, anomalieën, zaken die we eigenlijk, als we goed kijken, overal wel her en der zien. En waar we van weten, het zou er niet moeten zijn, maar die we toch door omstandigheden niet morgen al aanpakken, maar we gaan dat nog doen. En zo konijnenholen. Wij hebben ook ervaring gehad met mollengangen, die eigenlijk bij wijze van spreken in het begin niet onze aandacht verdienden, maar door omstandigheden op een plaats waar we niet echt direct schade hadden verwacht, toch vrij snel schade hadden. En dat we achteraf met een aantal experten vanuit Nederland ook eens gaan kijken voor zijn wat is hier nu bijzonder aan die afdiklaag en wat bleek dat er een mollengang echt van boven naar beneden op 40 centimeter diep liep en dat waarschijnlijk de reden was dat die dijk snel gegaan is. Dus een mol verdient misschien ook wel onze aandacht. Kliffen, die rechtse foto onderaan, dat is eigenlijk een plaats waar schapen de dijk begrazen. Dat is maar een lokaal plekje, maar er stonden wat bomen. Waarschijnlijk gaan de schapen daar s'avonds slapen. En voor je het weet heb je daar bedjes uitgespreid voor de schapen en is daar toch je afdiklaag beschadigd. We hebben ook kijk, tijdens de proef, ik zei het net, ja, meer en meer aandacht gekregen voor dierlijke activiteiten. En we gaan ook straks, wij gaan niet zeggen straks dierlijke activiteiten, dit moet je doen, dat moet je doen, maar wij hebben wel van alles geprobeerd en gaan proberen jullie hiervan meer bewust te maken dat sommige dieren verdienen toch meer aandacht. En we hebben een aantal technieken uitgeprobeerd, de een al succesvoller als de andere, om het een beetje te kwantificeren. En zeker, het laatste woord is daar nog niet over gezegd, maar wij hebben toch een eerste inleiding hiervoor geschreven. Dus wat mag je van ons verwachten ergens in maart volgend jaar, want dan eindigt ons project. Dat zijn ja, die surveytechnieken, ze zijn allemaal naast een gelegd en op een attractieve manier voorgesteld, vooral voor studenten misschien. Wij hebben ook tijdens onze proeven van alle metingen gedaan van snelheden, waterstanden. We gaan die verschillende technieken en ook de hydraulica van een overloopproces op een attractieve manier voor de toekomstige werknemer aanschouwelijk maken. Eigenlijk het beoordelen van is onze afdiklaag nu goed of slecht en vooral dan tegen overloop en overslag, daar willen we wat vuistregels voor jullie, de beheerder, genereren of produceren. En dan ja, het verhaal van de dierlijke activiteiten. Door het hier al te zeggen, hebben jullie nu iets van, moeten we er echt rekening mee gaan houden? We gaan er dan zeker begin volgend jaar nog meer over vertellen en wie weet komen er dan nog vervolgacties rond. Nog eventjes een vraag voor jullie. Risico, geïnformeerd beheer. En dan is het antwoord, of de vraag is eigenlijk, is dat niet gewoon hetzelfde als het gezond verstand van de beheerder die weet wel waar hij zijn prioriteiten moet stellen? Wie vindt dit? Ja. Ja, dat is minder dan ik... Ik denk als ik die vraag in Vlaanderen zou stellen, ik heb ze nog niet gesteld, dat er dan wel zeggen, oh ja, risico-informed, wij weten wel wat we moeten doen. Maar dus hier toch, dat is leuk. Eerste werkpakket, de dijk beter leren kennen. Werkpakket 2 is, ja, het kan dan toch wel misgaan. We moeten dan toch weten waar de zwakke plekken zijn. En als het ergens misgaat, moeten we kunnen herstellen.
Dan hebben we ook mensen op het terrein gestuurd. We hebben een app to see ontwikkeld. Die is gisteren hier nog uitgeprobeerd in de zoo. Ik weet niet of die vandaag ook nog... App to zoo, werkt die niet vandaag? Nee. Ah ja, die werkt nog wel. Dus als je straks iemand in de zoo ziet wandelen dan, en die moest eigenlijk hier zijn, dan is die eigenlijk aan het app to zoo en dan mag dat. Dus mensen zijn op terrein geweest, die hebben van alle observaties gedaan. We hebben een dashboard voorgeschoteld gekregen waar je dan echt wel kon op filteren en een soort prioritering van acties definiëren. Die app to see vindt in Vlaanderen bijvoorbeeld al zijn weg in een asset toepassing. Ook in Engeland gaan ze naar de man of vrouw met de hond proberen het terrein mee op te sturen. Dus zeer zinvolle oefening om op te bouwen en te delen. En dat heeft ook geleid tot een aantal gespeelde reparaties, zal ik zeggen. Dus daar hebben we ook de handen onder leiding van Anko bijvoorbeeld uit de mouwen gestoken. Het moet gezegd worden, bij al die oefeningen werd er heel veel Nederlands gesproken, maar het is een compliment. Het is 4-1. Jullie waren massaal aanwezig. Ik dacht aan, oh, Marian die komt daar weer met een bus Nederlanders toe. En dan vond ik wel één of twee Vlamingen. Er zijn ook een aantal Franse mensen. Maar toch, jullie waren massaal. En die 4-1 deed me aan iets denken. Jullie kennen dat misschien nog. En deze foto, jullie lachen ons echt uit eigenlijk. Hè? Dat is verschrikkelijk. Maar goed, dat is tegen België, dat is niet tegen Vlaanderen. Nu, je weet met een eerste slide waar dat kan eindigen. Hè? Dus er komt Nu, we hebben dan inspectie- of dijkbewakingsoefeningen gedaan. We hebben ook schade gemaakt met die machines. We hebben hersteld, we hebben studenten laten herstellen. We hebben kokkels ter plaatse gehad. We hebben Tivek, wat eigenlijk een kunststof is. Werkt eigenlijk... De kokkels, ik krijg van mij persoonlijk 2 vinkjes, omdat dat wel echt... afhankelijk van welke kokkelsmat en welke treksterkte je aanbrengt. Maar die vergaat ook eigenlijk. Hè. En dan, die kan je ook met houten piketjes de grond in of verankeren. We hebben andere matten verankerd waar je de verankering nooit meer loskrijgt, hè, omdat die zo vast zit. Dus ik vond dat wel als tijdelijke noodmaatregel. En helemaal rechts, het geogriet, daar hebben we eigenlijk ook een geogriet ingezaaid, hydro-seeding erop toegepast en zo. Nu dat zag er na 3 maanden wel heel mooi uit en waarschijnlijk binnen 2 jaar ongelooflijk sterk, maar als noodmaatregel waarbij je vrij snel rekent op het is hersteld, werkt dat eigenlijk niet. Dus als je daar binnen de paar maanden een overloop-experiment op loslaat, dan spoelde je dat allemaal weg. Dus als noodmaatregel niet. Ja, en EPDM, dat is de rubberen bedekking op je dak, vonden we, ondanks wel, als je het naar boven moet tillen, vrij zwaar misschien. Maar een ongelooflijk dankbaar, meegevend, sterk materiaal. En gaat niet direct vliegen bij windkracht zoveel. Zo hebben we een aantal ervaringen gedaan. We hebben ook mobiele tijdelijke keringen. Tijdelijke zet ik er nu bij. Wij gebruiken in Vlaanderen vooral mobiel. Maar als ik de Engelse definities volg, dan noemen ze dit een tijdelijke. In die zin, dat is op een locatie waar je niet voorzien had als onderdeel van je waterkering iets te plaatsen. Maar je denkt, oh, het is hier nu nodig, laten we het even plaatsen, dat noemen we het tijdelijk. We hebben een aantal ervaringen opgedaan, de ene als succesvoller als de andere, maar ik denk dat daar vooral de ervaring op doen zeer interessant is. Jullie zien misschien ook, mijn touw is heel kort gespannen. Ik kan echt niet weg, eigenlijk. Samen met het Nederlands leger hebben we ook een Breast Defender uitgeprobeerd. Die hebben een concept ontwikkeld waarbij ze, mocht het nodig zijn, ter plaatse kunnen komen via de waterkant. En ja, ze hebben dan toch een succesvolle proef. Dat is misschien morgen nog niet groot inzetbaar, maar dat we nadenken over nieuwe manieren om in tijden van nood er te staan, lijkt ons nodig, zeker als we minder conservatieve ontwerpen en minder reststerkte in onze dijken hebben. Ik heb hier een klein filmpje ook van het Nederlands leger gekregen. Dat gaan we normaal spelen. Nu is het grappig dat die man nu pas zijn helm opzet, want ze biedt gaat er iets heel gevaarlijk gebeuren. Maar goed, hij doet het dan toch. Eenmaal detonatie in 3, 2, 1. Zo. Het helpt wel dat er meer spul zijn. Dat mag wel. Wat rij je, hoor. Nee, ik vond dit beeld wel een goed beeld in die zin. Wij hebben zeker ook in ons project gedacht van kunnen we ook, als het moet, een bres initiëren op een gecontroleerde manier. Nu, dit lijkt er nog ver vandaan te staan. Hè. Als je als beheerder zegt, we gaan hier iets kleins doen en je krijgt zo'n... Dus mocht je dat ooit willen doen, is denk ik communicatie met alle aangelanden zeer interessant. Maar het goede van dit verhaal is wel, en daar heb ik nu zelf geen filmpje van, maar die
explosie was ergens tussen twee bassins in. En de bedoeling was om het water van het één bassin naar het ander te laten stromen. En dat is wel gelukt. Hè. Dus ze hebben een geultje, een relatief smal geultje kunnen creëren. Dan zou een bres kunnen groeien. Of dat die dan gestopt wordt tijdig, dat laat ik nu nog in het midden. Maar de bresinitiatie, gecontroleerd, weliswaar met van alle kluiten grond de lucht insturend, is wel gelukt. Goed, een derde werkpakket, ik moet zien dat ik wat binnen tijd blijf, is dan de toekomstige werknemer mee aan boord trekken. En onder andere, een van die activiteiten binnen dat werkpakket was eigenlijk competitie. En we hebben een eerste jaar, dat noemt de Levy Challenge 1, hebben we eigenlijk de TU Delft-studenten, die staan links, en waar het water nu overstroomt, zijn de KU Leuven, Brugge-studenten. En die hebben exact dezelfde condities verwerkt gekregen. En dan achteraf is er dan door een internationale commissie van Vlamingen en Nederland beoordeeld of wie dat eigenlijk de beste was. En jawel, jawel, jawel. Oei, ik kan... Wacht, hè, nu ben ik... ik ben naar voren gegaan. Ja, in elk geval, KU Leuven is gewonnen. Ik was er niet bij, dus ik kan niet beticht worden van subjectiviteit, maar die hebben daar dan een prijs gekregen. Dus het is 4-2. Oef. Ja, de 4-3 hadden jullie al gezien. Er is nog een Levy Challenge geweest met experten uit Nederland en Vlaanderen, studenten, young professionals. Eigenlijk wint iedereen in dergelijke oefeningen, want je wordt gewoon gedwongen om eens na te denken over iets en je ziet zaken bewegen. Maar opnieuw durf ik met enige fierheid zeggen, de Vlaamse Waterweg had een zeer mooie, misschien ook een duurdere opstelling, maar in elk geval, 4-3. Het komt, het komt. Wat mogen jullie van ons verwachten van werkpakket 3? Toolboxes voor jullie om eigenlijk als beheerder meer of aandacht aan te besteden. Met technieken die erachter zitten, die dan kort worden toegelicht en die jullie bij een inspectieoefening gewoon van het schap dan kunnen halen. Wij hopen input te geven richting wiki-noodmaatregelen en dus meer. Dat is eigenlijk ook een toolbox die er al is voor jullie. Wij gaan de ILH, de International Levy Handbook, gaan we wat tekst aanleveren. Wij kunnen niet zomaar een hoofdstuk eraan breien, maar wij hebben wel afspraken met de editor, zal ik zeggen, dat die dan eigenlijk een deel van onze kennis ook via die weg wereldkundig maakt. Wij hebben ook een toepassing van een digital twin concept in ons project. Het gaat niet zozeer een rekenmodel zijn waar dat sterktes uitkomen, maar wel een soort visualisatie die jouw dijk, jouw asset, toegankelijk maakt voor iedereen en welke onderdelen zitten erop. En daar gaan we toch een ervaring mee opdoen. En er komen heel wat video's ter beschikking van al onze proeven die dan voor de werknemer van de toekomst beschikbaar komen. Om het af te leren, een innovatieve dijkversterking, en dan is de vraag, als jullie het vinden, ja, steek je handen direct op, is eigenlijk business as usual. Jullie als beheerders hebben altijd creatief omgegaan met bijzonderheden. Eigenlijk doen jullie al jaren innovaties binnen het dijkbeheer. Dus voor ons is dat business as usual. Wie vindt dat? Je mag fier zijn, hè? Oké. Ik ga stilaan afronden. Polders to Seas in de media. Wij hebben het geluk gehad in een coronajaar dat de pers snakte naar andere informatie en wij zijn in heel veel media aan bod gekomen. Hier rechtsboven ben ik eigenlijk nog met mijn winterpels. Nu, gisteren stond hier iemand van voor, Oscar van Dam, en die zei, ja, mijn hoogtepunt is dat ik toch wel in de buurt kwam van de jeugdzender. Wel, dit is een beeld op Ketnet, wat eigenlijk de Vlaamse kindertelevisie is, dus dat is ook mijn hoogtepunt eigenlijk. Sindsdien word ik herkend op straat. Goed, we hebben ook het nieuws gehaald. Omdat de zeespiegel stijgt door de klimaatverandering, wordt ook de kans op overstromingen groter bij een superstorm. Gelukkig hebben we daar dijken voor die ons beschermen. Maar hoe sterk is een dijk? Om dat te bepalen gebeuren er nu in Doelen testen op een oude dijk die over een paar jaar moet verdwijnen. We staan hier op de Scheldedijk nabij het Wieser Posperpolder. U ziet daar beneden een gracht en een krachtige pomp staan. En die pompt het water via die leidingen naar boven. En die brengt eigenlijk dat water naar onze overloopgenerator en die staat daar. En aan die overloopgenerator gebeurt het echte werk. Hier laten ze aan hoge snelheid water over de dijk naar beneden stromen om te testen hoe sterk het gras is. En af en toe wordt dat water stopgezet. Rivier, we doen alsof dat die 30 centimeter boven de dijk staat en het water heeft hier 2 uur van boven op de kruin naar beneden gelopen. En dan zie je dat het gras mooi
zichzelf afdekt. Alle grasprietjes zijn mooi gekamd boven elkaar. Maar her en der zien we toch ook al een aantal kale plekken ontstaan. Punt 68 punten vegetatie, bovengrondse, 10 ondergrondse, 3 kale grond. Tot nu toe werd gras op een dijk niet meegeteld als bescherming van die dijk. Maar als het de dijken wel steviger zou maken, dan zouden we beter beschermd zijn tegen toekomstige zware stormen. Op dit moment is dan de optie, we verhogen onze dijken, bouwen ze sterker. Maar misschien als we weten dat ons gras voldoende sterk is, kunnen we gecontroleerd misschien dat water van de rivier wel toelaten over de dijk. Over 3 jaar wordt deze Prosperpolderdijk afgebroken. Een experiment als dit is dan ook uniek. En ook de Nederlanders, de Fransen en de Engelsen nemen eraan. Ja, het enige filmpje dat ik had, is een filmpje van mezelf. Hè. Nu, dat was in november 2020 misschien of zo. Dan Anko, die jongen die jullie er net al zagen, die heeft ook de eer gehad om het Vlaams Nationaal Nieuws te komen. Ga ik niet laten zien, want ja, dat hoeft eigenlijk niet. Nu, Nederland kon niet achterblijven en dan heeft Ludolf op de NOS ook kunnen zijn ding doen. Dan konden wij weer niet achterblijven, dan zijn wij nog eens in maart dit jaar. Dus ik voel hier wel drie. Allee, wij zijn toch meer op nationale televisie gekomen. 4-4. Stilaan afronden. Ik heb eigenlijk... nog voordat ik afrond. Dit is eigenlijk een heel dure foto. Hè. Marianne natuurlijk. Zeer... die komt daar na een dag naartoe. Hè. Je moet het maar doen. Maar ik zie daar ook een HID. Ik zie een minister van Vlaanderen. Ik zie een gedelegeerd bestuurder. Ik zie een Delta-commissaris. Ik denk de tweede van links, dat is toch Henk Oving? Dus ik zie daar ook nog een VN-watergezant. Nu, mijn vraag eigenlijk voor jullie is, is dergelijk hoog bezoek zinvol voor een project of niet? Ja. Oké, goed. Dan blijven we dat doen, hè, Ludo, of zo van die... ja. Als uitsmijter, ik ging het niet tonen, maar het is mij expliciet gevraagd voor wie dat nog niet heeft gezien. Ergens voel je afkomen wat er gaat gebeuren. Dat ging goed. Spanning een beetje opbouwen. Ja, draai hem rond, Ludolf, waarom niet? Oké, tot slot. De PFAS-problematiek in de Westerschelde of in de Zeeschelde moet ik jullie niet uitleggen. Waarschijnlijk zei ik ook een blame op Vlaanderen, onder andere, maar eigenlijk op heel de wereld, dat we dan nog altijd dergelijke issues na 20 jaar, 30 jaar nog steeds hebben. Nu, wat ik vooral fantastisch vind hier, en dat is mijn slotgebied, we hebben eigenlijk door omstandigheden een aantal proeven niet kunnen doen. Vooral de werf heeft stilgelegen, weer al alles in vraag stellen, ruimte voor de rivier, polderingen of onpolderingen. Gaan we dat wel doen. Maar ik denk dat we er eigenlijk ook als Vlaanderen en Nederland ervoor gezorgd hebben dat de PFAS er niet tussen komt, hè, tussen onze lange termijn doelstellingen. En vandaar dat ik eindig met 5-5. Hier hebben we als Vlaanderen en Nederland ons ding gedaan. APPLAUS